ja, dat ging als jonkje van Tolwal. Dan ging ik op een fiets naar Kolm en dan jaar ik die stokkaars. En hoe meer ik dat jaar, hoe harder ik fiets, dan meen ik dat ik dat wat miste. Maar zo wat is, ja, die ene zit naar hut fietsen en dan denk ik, ja, rondje, dan ga ik 2 keer zien en dan ga ik naar huis. Maar dit, jongen, dat is het veel driet. En later dan kreeg hij een opneuker en bam, leidt heel veel weer uit. En diegene die stond voorop hier, die zagen daar. En zo heb ik bij motor dan wat harder te rennen. Dus dan denk ik, bliksem naar voren en ja. We komen dus het constateren, het ploegje stakkerteam De Vries, nummer 29 en dan staan we hier aan de start. En het is de laatste wedstrijd voor ons om eigenlijk een goede auto op de baan te zetten, om ons goed te kwalificeren dat we meedoen kunnen aan de Kings Battle, de wedstrijd van de eerste maar. Ondertussen is hij nog eiken? Ja, weet zeker. Ja, dat jij er weer, hè? Ja. Maar goed voor jezelf zwaar, hoor, dat net. Maar de ballen je ook een keer voor de Ja. die wil ik graag. Ja, maar hij maakt een interview. Waar maak ik interview? Het ballenjonkje. Ballenjonkie, Johan. Het ballenjonkje. Ja, ballenjonkie, ja. Iedereen had je een bijnaam. Ja. Je moet toch wel bedenken om een beetje wel erin te houden, hè? Ja. Je kunt meester denken, ik word denk. Je bent een beetje jaloers op mijn budget. Oh, ja. Hè? Zelf had nog wat poten hier, maar helemaal niet. En we gaan vlugje en we gaan baken, maar we halen een namke. Dus de team zit vol vreemde types? Ja, iedereen had wel wat hier. Ja, hè? Ja, En al je wat oude vikings. ja, dat houdt het ook wat spannend, hè? Hoi. Hoi. Oh, jij staat ik bij. Ja, ik ben. Ik ben van de catering. Aha. En ken je het zootje wat in de hand houden? Nee, daar is vrouw De Vries van, maar die is uitnaaid. Waar is nou mevrouw De Vries? Nee. Oké. Dat is Mima. Hoi. Hoi. En jou had het spul wat onder controle? Nee, ik niet. Oh. Hoe gaat het er, vrouwlie? Heel best. We hadden de man van qua eten. Alles wat met vlees is. Ja? Ja. Bultenvlees. Bultenvlees. Vlees, soep, zwarma, beenham, barbecuen, van alles. Vlees. Vlees. Waar is dan de apartste van het team? Dat is toch wel paken wat. Paken? Ja, paken. Zeg maar, vertel dat jou bent het apartste lid van het team. Ik? Ja. Oh, dat zou best kennen. Je Ja? hakt half naar bij. Nee, dat zou best kennen. En hoeveel tosken heb je ook? Ik ga nog één. We gaan alleen al in de garage. In de garage? Ja, die ligt al in de garage. Hak er al in uitgeklauwd. Hoezo? Oh, je hoort dat je hoort en tanden eruit. Dan gaat het gewoon verleeld, man. Dan moet dit er ook gebeuren, dat moet er ook gebeuren. Ik ga niet even het vlees geven, een meisje een hakslarken. En dan vind ik het wel goed. En die laatste tosk die houdt nog dapper stand. Ja, die horen we er niet verbeten, hè. Ja.